gemaakt voor de coronacrisis te bestrijden. En ik vond dat zo leuk voor mezelf op tv te zien. En ik vond dat zo leuk voor een filmpje te maken. En daarom hebben we nog eentje gemaakt. En nog eentje en nog eentje. Kom maar mee in mijn studio. Het is van papier en karton gemaakt. Het is al een beetje kapot. Dat zijn mijn briefjes. Als ik het niet meer wist. Dat was mijn rondleiding. Ik ga mijn vlog omkleden voor het nieuwsbericht. We komen vandaag oma bezoeken nog eens. Ja. Oma Blonde. Ze zit er eigenlijk nog niet zo lang, hè? Een jaar zit ze er nu. Ze zitten met acht samen, allemaal mensen met dementie of Alzheimer, denk ik. Ja. Ja. Nu dat de stelling er staat, kunnen we ze dichter bij haar. Allee, ja. Meer echt communiceren dan wat roepen van beneden uit. Want toen jij kwam, wou ze toch naar beneden komen, hè? Ja. Ze begreep niet goed dat zij beneden bleef staan. Mm-hmm. Als hij naar boven kon gaan. Hallo. Hallo. Nu staan we dichter bij u, hè? Ja, hè. Top, hè. Alles goed? Ja, gewoon, hè. Verstaat je als goed nu? Verstaat je als goed? Ja. Ja, ja, ja. Ja, heel goed. Zit je een beetje op je gemak? Daar. Ja? Ja. Geen last van de quarantaine? Moet hier niet werken, hè. Mag hier zelfs niet werken. Is leuk, hè, die stelling? Ja, en het is zo op gelijke hoogte dan. Hè. Ja. Want anders, als ze van beneden moet klappen, is het moeilijker. Hè. Ja, als we daar stonden, was het moeilijker. Hè. Ja. Ja, dat is wel goed gedaan. Hè. Ja. Is dat de Scouts die dat gedaan hebben? Ja, Scouts van Erend. Hij zit op de eerste verdieping, dus dan moesten we eigenlijk een beetje van beneden af babbelen. Maar dat is toch niet altijd even handig, omdat je hoort elkaar niet zo goed. Daarom is dat wel leuk dat er een stelling is, dat we wat duidelijker aan kunnen communiceren. En wat gaat Helen nog doen vandaag? Beetje werken voor school. Ah, en Marten gaat brownies bakken, ja. En binnen mogen niet komen, zeker? Hè? Nee. Want moesten wij het virus hebben, dan zouden we het dan nu kunnen geven. Hè? Ja, ook. Of ik opwillen. Ja. Het is alleen vaak dat als we langskomen, dan is het alleen kom binnen. Ja, nee, dat mag niet. Kom nog maar een keer binnenkort. Af. Van zodra dat we mogen, komen we u uithalen en dan kunnen we nog eens een gaan drinken. Hè. Dat is voor de toekomst. Voilà. Ja. En wat gaat de Helle nog doen nu? Niet veel. Een beetje wandelen. Zeg, we gaan u eens laten. Ja, altijd welkom, maar nu mag er niemand komen. Nee. Maar van hieruit, dat is een goed alternatief. Hè. Ja, dat is waar. Wat gaan we nog doen vandaag? We gaan nog zien. Van alles. Wat zonneke genieten. Ja. Ja. Voilà. Allee, dat ga ik ook doen. Allee. Salut, hè. Tot ziens, hè. Salut. Jo. Amuseer Dylan, hè. Ja. Ah, hè. Hallo, kom maar in. Goedemorgen. Kom in to my kingdom. Ah, zet voilà. U maar. Ik kom koffie drinken. Ja, dat is goed. Als we zo zitten, is dat denk ik nog net goed. Nog net goed. Allee. Heeft u elkaar eigenlijk veel gezien of gehoord de voorbije weken? Vooral gehoord en gezien op tv. Want er is niet... Een paar keer in het begin, als ik nog in de studio's ging in interviewen. Ja, samen naar de studio's. Hè. Ja, dan hadden we alle twee 3 minuten om te delen of 4 minuten om te delen.
We hebben wel elkaars telefoonnummer, hè? Dus ja. En sms'jes. Ja, elke morgen, redelijk vroeg. En waarover gaat dat dan? Ah, over het aantal patiënten. Nou, wat denkt u? Over wat zou het gaan over het weer? Ja, daarover moeten we naar elkaar niet bellen, hè? Nee. Als die lockdownperiode voorbij is, wat is dan het eerste wat u zou willen doen? Mijn kerstboom ontmantelen. Maar het kan perfect zijn dat ik hem laat staan. Hè. Want, die staat er? Die staat nog, ja. Uw kerstboom? Ja, geen tijd. Geen goesting ook. Maar ik, ik zet altijd een echte kerstboom. Dat zou toch een beetje raar geweest zijn. Geen tijd voor uw kerstboom? Nee. Geen tijd en ook geen goesting, geen aandachtstijd. Want, Bij mij staan de paasbloemen in de living en bij u de kerstboom. Ja. Voilà, zie je dat we ook niet in alles gelijk. Wat is het eerste wat u zou willen doen? Ik ging zaterdag of zondag, of zaterdag en zondag, nam ik toch een uurtje om gaan te zwemmen. Ik deed dat meestal met een vriendin. En dan deden wij daarna een beetje hamam en een beetje praten. En dat was een gouden uur voor mij. Ja, dat lukt toe. Ja, dus ja, voilà. Dat mis ik wel, zwemmen. Ik mis gewoon kunnen zwemmen. Het jaar 2020 zal toch wel helemaal beheerst worden door dat virus in feite. Dan gaan wij toch een andere... Ja, dat kan je nu al zeggen. Hè? Ja, dat, kan, dat is nu al zo. Dus en ik denk dat dat misschien tot als je kerstboom terug aanzet, dat dat zo zal zijn. Hè? Als wij naar 2020 terugkijken, dan gaat dat het jaar zijn dat wij hier helemaal van het ene uiterste in het andere zijn gegaan qua vrijheid, qua mogelijkheden. Het blijft in uw kotjaar. Ja. Dat laat mij niet los. Nee. Daar is mij nog jullie beiden te bedanken met een kleine attentie. Ja. Ik ga de broek te vallen. Dat is raar. En dat is goed. Dank u. De kerstboom. Ah ja, ik zie het al. Oh, geweldig. Je hebt een maskertje gevonden. Heel tof gemaakt, amai. Ik vind het al goed dat je ons eigen masker aan ons heeft ontstanden. Dat zou raar zijn, hè. Gezicht. Ik denk, Maggie, dat ze graag hebben dat we opzetten. Nee, ik kan dat niet doen. Hier is dat niet van doen. Ik zit ver genoeg van iedereen af. Maar we het eens niet opzetten. Nee, Karel. Dat is duidelijk. Ik kan streng zijn, hè. Nee, als mevrouw de Blom natuurlijk hier had ook niet. Ah, voilà. Ja, ik babbel nu wel, maar je ziet mijn mond niet bewegen. Dat is heel raar. Maak er iets moois van, hè. Ik ben eind februari op shortski geweest in Oostenrijk. Ik ben teruggekomen en ik ben eigenlijk direct, ik voelde mij slecht. We begonnen eigenlijk met een keelontsteking. En dan is daar vrij snel op gevolgd de griepsymptomen van vermoeidheid, spierpijn. Maar niet denkende dat dat zou kunnen corona zijn natuurlijk. Het is toch wel even schrikken als ze u dan zeggen van je hebt het virus te pakken. Hè. Ik zat eigenlijk vooral in met mijn gezin. Dus mijn eerste gedachte was van oké, ik hoop maar dat hier niemand anders besmet is geraakt. Ik behoorde tot de categorie van patiënten met milde symptomen. Dus dat was ook de reden dat ik niet in het ziekenhuis gehouden ben en dat ik dus naar huis kon. Ja, isoleren thuis wilde eigenlijk zeggen dat je op andere momenten eet. Of op andere momenten sanitair gebruikt of dat je eigenlijk zo weinig mogelijk met elkaar samen bent. Het is zeker gelukt, hè, want hier is niemand die ziek is geweest of zich slecht heeft gevoeld of zo, dus dat is zeker goed gelukt. Ja, ja, we weten ook helemaal niet of dat we nu immuun zijn of niet. Hè. Dus dat is voor ons een groot vraagteken. Misschien hebben we het wel gehad, maar weten we het niet. Ja. Ik ga nu naar het Rode Kruis een staalname van mijn bloed laten afnemen. Op een gegeven moment las ik een artikel dat mijn vrijwilligers zocht die het coronavirus gehad hebben, die genezen zijn, mannelijk geslacht, en die met milde symptomen eigenlijk bereid zouden zijn om
bloedplasma af te staan. Jij komt voor die staaltjes, hè? Ja, plasma. Het is zo dat mensen die corona gehad hebben, antistoffen aanmaken. Ja. Die antistoffen die zitten in uw plasma. En het is geweten dat die nuttig kunnen zijn, die antistoffen, in de behandeling van gekende coronapatiënten. Oké, prima. Dank u. Ziens. Zwaar ziek geweest? Viel goed mee eigenlijk. Een week onder de voet geweest wel, ja. Maar ik heb geluk gehad dat ik niet op mijn longen of zo heb gehad. Ik had wel keelontsteking erbij en zo allemaal. Ja, en spierpijn overal. Hè. En van warm naar koud, koorts was er ook bij. Maar ook geen zwaar koorts, zo 38 zo. Ja. Wat je ook wel leest, is mensen met milde symptomen, waarbij de ziekte dat niet volledig heeft kunnen losgaan, zoals ze zeggen, dat die misschien mogelijk toch vatbaarder zouden zijn voor een tweede. Maar goed, ook daar blijf ik wel rustig onder. Hè. Ik ben wel overtuigd dat inderdaad onderzoek op mensen die genezen zijn zou kunnen bijdragen tot meer kennis over hoe men eigenlijk kan zoeken naar antistoffen of vaccins en wat dan ook. Dus als ik daar kan toe bijdragen, dan vind ik dat wel mijn plicht om dat te doen. Goedemiddag mensen, ik ben blij hier te staan om op deze manier mijn steentje bij te dragen in deze toch wel ambetante periode voor iedereen. Maar ik zou zeggen, zorg goed voor jezelf en zorg ook voor een ander allemaal. We're gonna lift you up to the highest emotions. Are you ready? Sweet Caroline, jij begrijpt wat ik bedoel. Geef mij een kus, of liever niet. Geef mij geen kus en vlug voor die laatste punt. Ik zie ons heen, kom op! Laat de zon je uit. Ze schijnt toch op voor iedereen. Geniet van het leven. Want het duurt nog maar even. We hebben alle twee geleerd, we kunnen ons goed verdedigen. We hebben alle twee geleerd, we zijn goed in verdedigen. Ik ben niet gevlucht, ik ben vermist. I gave you a hard time, I told you the news. There's no I'm sorry, there ain't no excuse. And I promised you sunshine, I promised you you'd be all mine. Whoa, instead of the good times, Corona came and took your health away. Als de nacht verdwijnt en straks het licht weer op je schijnt, dan is alle ellende voorbij. We zijn er weer bij, we gaan weer totaal los. Viva Limoneos! We gaan dansen in de zon, baden in het licht. Ja, we omarmen het leven met een lach op ons gezicht. We komen samen in hetzelfde verhaal en genieten van het leven. Thinking about you, I like the way you move, you make me feel so good. Oh, deep in my heart, I do believe the whole wide world.
dank u wel. Dan volgt er nu meestal een applaus. Ja, ook niks, zonder publiek. Maar goed. Ik hoop dat jullie een beetje genoten hebben van mijn liedje. En niet vergeten, hè. Blijf veilig in uw kot. Of kruip rustig in uw bed. Dag. Anna van Mars. Corona 2020 is gedaan, maar de crisis is nog niet gedaan, het virus is er nog. We komen nu in een andere fase, een fase waar we waarschijnlijk maskers gaan dragen. En het is heel belangrijk om ook in die fase de maatregelen te volgen. Want wat we niet willen, is corona 2021. Goh, die lockdown, echt niet leuk. Goh, van Raanst, van Gucht, de Blok, de Krem, wat ze zagen, echt waar, trekken u niet aan, het is genoeg geweest. Nee. Trek het u wel aan. Volhouden. Heel belangrijk voor iedereen. De wereld op slot. Onze harten blijven open. Zorgzaam. Liefdevol. Mildheid hebben we nodig. Blijf dromen. Veel verder dan vier witte muren. Spits de oren voor de eenzame. Ook zij mogen dromen. Hou vol. Blijf zingen. Blijf dansen. Hou afstand, maar bewaar altijd die fonkelende glinstering in de ogen. Hoi, ik ben Loredana. Ik ben Pat Crimson. You never walk alone. Jullie zijn heel goed bezig. Blijven volhouden, sterk blijven. Samen sterk. You never walk alone. Knuffels voor iedereen. Bye. Hallo mensen van Corona 2020, Stijn Meuris hier. Met plezier heb ik mijn kleine bijdrage geleverd aan jullie mooie programma, hartverwarmend programma. Dat was Ik hou van u, helemaal in het begin van de reeks, is blijkbaar nogal goed opgepikt. Waarvoor dank. Veel succes. Het klinkt een beetje raar aan het eind van een programmareeks, maar laat ons vooral hopen dat er geen Corona 2021 nodig is. Oh, dat zal wel heel erg zijn. Dag, tot ziens. Allemaal nog eventjes volhouden, het is zo de moeite waard. Ik heb zoveel solidariteit gezien, ook een herwonnen vertrouwen in de wetenschap bij heel wat mensen. En we houden eindelijk rekening met elkaar, of al sinds meer rekening met elkaar. Kortom, ik ben super fier op jullie en ik denk dat we wel getoond hebben dat ook wij kunnen muteren op een positieve manier. We hebben dat al fantastisch gedaan. Ik zou toch een oproep willen doen om dat de komende weken blijven vol te houden. In de hoop dat we de komende maanden buiten kunnen komen, mensen kunnen ontmoeten, samen kunnen komen, een barbecue kunnen geven en dat het normale leven terug op gang kan komen. Heel veel succes en bedankt voor al die inspanningen die bij ons in België de afgelopen weken al zijn geleverd. Beste vrienden, samen gaan wij door een diepe crisis. Een ongelijke strijd tegen een onzichtbaar virus. Maar hoop doet leven. Samen sterk. Er is licht aan het eind van de tunnel. Hou jullie goed. Lieve mensen, hou vol. We zijn er hopelijk bijna door, dus blijf nog heel even in je kot. En aan alle kappers, hou vol, we komen er weer aan. Het is nodig. Kom aan, nog even.